Het Pieter Zeeman Lyceum in Zierikzee is zo populair dat niet het tekort aan leraren, maar aan lokalen zorgt voor lesuitval. Meer maatwerk voor leerlingen. En voor de rest hebben we een nieuw schoolgebouw gekregen. En die dingen bij elkaar heeft ertoe geleid dat de school aantrekkelijk is geworden voor leerlingen en ouders. En verder in deze Zeeland nu vandaag. Treinen gaan rijden op Zeeuwse stroom. En dit oude papier levert nog steeds geld op. Goedenavond. Het gebouw is nog maar 1,5 jaar oud en het is nu alweer te klein. We hebben het over de middelbare school Pieter Zeeman Lyceum in Zierikzee. Het leerlingenaantal is tegen alle verwachtingen in hard gegroeid. Op de school is er nu zo weinig plek dat niet alle lessen gegeven kunnen worden. De afgelopen 5 jaar is het aantal leerlingen op het Pieter Zeeman Lyceum in Zierikzee met zo'n 100 gegroeid. Tot 926 jongeren. Die 926 leerlingen passen feitelijk in de lesgroepen, niet meer in de school. Ja, dus wij proberen de lessen zoveel mogelijk in het gebouw nu een plek te geven. Maar dat kan natuurlijk niet helemaal. En dat betekent dat er zo door de week heen, op de drukke momenten van de dag, inderdaad lessen uit het rooster halen. Het Pieter Zeeman Lyceum in Zierikzee is de enige middelbare school op Schouwen-Duiveland. Jarenlang kozen jongeren ervoor om liever naar een school in Goes of Middelharnis te gaan. Want de school hier had last van een slecht imago. In 2017 ben ik hier komen werken en hebben we met het team daar alles aan gedaan om het tijd te keren. Dat is goed gelukt. En we zien dat de laatste 3 jaar die naam echt weer een goede klank heeft gekregen. De 13-jarige Rosemarie uit Zierikzee heeft nog even getwijfeld waar ze naar school wilde. Uiteindelijk koos ze toch voor de school dicht bij huis. Ja, eerst wou ik naar Goes, omdat ik daar praktijkvakken had. En daar kon je meerdere keuzes maken. Maar toen later vonden we uit dat ik eigenlijk HAVO kon. Dus toen was het de keus of naar Goes gaan of hier naartoe. Toen heb ik uiteindelijk toch gekozen voor deze school. Omdat ik het toch wel heel gezellig vond met al de docenten. Jaren geleden hadden we misschien deze keuze niet gemaakt. Maar we hebben Rosemarie de vrijheid gegeven om overal te gaan kijken. En een broer van haar heeft ooit hier al kader gedaan. En toen was het eigenlijk toch wel zo goed bevallen aan alles wat ze veranderd hebben in de tussentijd. Dat we daar toch wel van kunnen zeggen dat wel een overwogen keuze is geweest om te zeggen van je kan hier ook gewoon wel gaan kijken. 78% van de jongeren op Schouwen-Duiveland kiest nu voor de school in Zierikzee. Een paar jaar geleden was dat 58%. Allereerst hebben we goed gekeken naar het onderwijs en we hebben een nieuw onderwijsconcept neergezet. En dat past bij wat op dit moment in het onderwijs wordt gevraagd, meer maatwerk voor leerlingen. Voor de rest hebben we goed gekeken naar de veiligheid in de school, dat de school veilig is en dat je niet met vervelende dingen in aanraking komt in de school. En voor de rest hebben we een nieuw schoolgebouw gekregen, waardoor we het onderwijs ook veel beter kunnen faciliteren. En die dingen bij elkaar, samen met het team dat het vorm en inhoud geeft, heeft ertoe geleid dat de school aantrekkelijk is geworden voor leerlingen en ouders. En daar zijn we erg blij mee. Voor het gebrek aan ruimte is een oplossing in zicht. Binnenkort opent er een tweede tijdelijke locatie in het centrum van Zierikzee. Maar ook intern heeft de school verhuisd om extra ruimte te creëren. Zo zit een begeleidingsklas nu in een tussengang. En heeft de rector zijn eigen kantoor opgeofferd. De kamer is omgebouwd tot een klaslokaal. En ik ben bij een afdelingsleider op de kamer gaan zitten. De verbouwing van de tijdelijke locatie is bijna klaar. Het wachten is op de vergunning van de gemeente. Als die er is, krijgen 5 klassen straks les op deze plek. En is lesuitval dus verleden tijd. Sinds Adriaan, Levien en Leendert in april eens hadden geholpen met de wederopbouw in Oekraïne, wisten ze dat ze meer wilden gaan doen. En daarom zijn ze nu druk in de weer met de bouw van een tiny house. En de hoop is dat het niet bij die ene blijft. Toen op de terugweg ontstond eigenlijk al snel de gedachte van we willen sowieso een keer terug. En toen kwam het eigenlijk te sprake om een tiny house te bouwen. En daar zijn we nu volop mee bezig. Het bouwen doen de heren vrijwillig, maar voor de materialen en het transport is nog wel wat sponsoring nodig. Inmiddels hebben we nu €2500. Maar we hebben het even uitgerekend en we komen ongeveer op een bedrag uit voor tiny house van €12.000. Dus het is nog een behoorlijk bedrag wat we bij elkaar moeten krijgen. De mannen weten in ieder geval al wel voor wie ze het doen. Het is een moeder en een zoontje.
En haar moeder woont ook bij hun in. En ze hebben eigenlijk nu geen vaste plek om te wonen. Als alles volgens planning verloopt, hopen ze het huisje nog voor de winter naar Oekraïne te brengen. De Zeeuwse spoorlijn bestaat 150 jaar en dat wordt de komende dagen gevierd. Zo is in Goes een pop-up winkel geopend, gevuld met spullen gemaakt van oud NS-materiaal. Wij geloven echt in het feit bij NS dat afval niet bestaat. En wij hebben gevonden dat de spullen die bij ons vrijkomen, en dan moet je denken aan materialen en onderdelen, grondstoffen, dat die zeker nog hoogwaardig zijn en een tweede leven kunnen krijgen. Ja, en dat is alleen maar goed natuurlijk voor het milieu. En de spullen vinden gretig aftrek. Ik denk dat er heel veel treinfans zijn of mensen die denken van goh, dit is niet een standaard stofje of standaard materiaal wordt gebruikt. Het is heel herkenbaar en het is een product met een verhaal. En er is nog meer NS-nieuws, want de NS stapt namelijk over op Zeeuwse stroom om de treinen in Nederland te laten rijden. De spoorwegmaatschappij stapt namelijk over van Eneco naar de Pesem. De stroom wordt voor het treinbedrijf wel duurder, maar dat wordt vooralsnog niet doorberekend aan de reizigers. Ze stappen over omdat ze nu ook op dagen als de zon niet schijnt en het windstil is, toch groene stroom krijgen. Afgelopen jaren werd op dit soort dagen fossiele stroom gebruikt. Peter van Kouteren is al tientallen jaren een bekend gezicht op de Zeeuwse sportvelden als sportverslaggever voor de PZC. En als hij niet langs de lijn staat, dan traint hij de keepers van voetbalvereniging Spui en zit hij op zijn racefiets. Van Kouteren ademt sport, nog steeds, ook al is hij ongeneeslijk ziek. Ik had een plekje ontdekt in mijn oksel. Daar was ik mee terug naar het ziekenhuis gegaan, naar de dokter. En toen kreeg ik telefoon. Nou, toen zei ze van nou, ik heb heel slecht nieuws voor u. U bent ernstig ziek en u kunt niet meer genezen. Ja. Ik had zoiets van, u bent mis. Gaat het wel om mij? Ja, ik had zoiets van, het kan niet waar zijn. Een uitgezaaide melanoom blijkt de boosdoener. Van Kouteren heeft huidkanker en zit ongemerkt zelfs al in het laatste stadium. Zo hoort hij in december 2021. Eerst onwezenlijk, maar eigenlijk al heel snel kwamen mijn zoons met hun vrouwen, die kwamen bij ons thuis en die zeiden van pa, we gaan een actie, we gaan er al op de West. En toen zei ze, ja, maar we gaan er ook een actie aan verbinden. En dan dik een week zaten we op €11.000, dus wij gaan de nieuwe nummer 1 worden. Dat was voor ons een soort competitie. Dat gaf mij wel heel veel positieve energie. Het tekent zijn sportieve inborst. Een half jaar na de diagnose beklimt Van Kouteren samen met zijn zoons de Alpe d'Huez. Die actie levert uiteindelijk €24.000 op voor het Daniel den Hoed Fonds. Het beste nieuws komt daarna uit het ziekenhuis. Van Kouteren is nog onder ons, want de immuuntherapie slaat aan. Kijk eens, hey! Er is 1,5 jaar geleden tegen me gezegd, we kunnen het alleen maar rekken. En toen vroeg ik, en hoeveel jaar heb je dan nog? En toen zei hij, ja, dat weten we niet, maar er zijn mensen die van 2017 behandeld zijn, die er nog zijn. Maar ondertussen is het zoveel kleiner geworden en ik voel me gewoon goed. Ik voel me niet ziek. Dat hij door zijn ziekte onvermijdelijk in de blessuretijd zit, stemt hem niet somber. De Zeeuws-Vlaming doet nog steeds wat hij het liefste doet, bezig zijn met sport. Dat soort dingen, dan verzet je je zinnen en je gedachten. En ik denk dat dat wel heel belangrijk is om iets te hebben waar je ook waar je graag doet. Heerlijk jongen, lekker hoor! Waardoor je minder aan het ziek zijn denkt. In de weekenden is hij al tientallen jaren te vinden langs de Zeeuwse sportvelden. De onderwijzer van beroep werkt al sinds de jaren 80 voor de provinciale Zeeuwse Courant. Ook na zijn pensioen en ziekte. Goedemiddag. Ik zei altijd, jaren terug al hoor, zei ik wel eens schertsend thuis van ik ben wereldberoemd in Zeeuws-Vlaanderen. Omdat hij al zo lang in die journalistiek zit en overal komt. Angelo, alles goed? Dag Peter, prima. Goed zo. Ik vond het toen een tegenhanger van mijn werk in het onderwijs. En sindsdien heb ik zoveel sporten gedaan, soms ook waar ik naar mijn idee geen enkel verstand van had. Maar dan praat je met mensen en dan kom je toch tot een aardig verhaal. Ik ben ook trainer van de wandelvoetbal hier. Hè? En die mannen die willen eigenlijk maar een zomerstop van 2 weken. Dus zeg ik, waarom? En dan kreeg ik als antwoord, ja maar Peter, wij hebben maar zo kort meer. Maar dat gevoel heb ik niet, zo van ik heb maar zo kort meer. Maar ik kan terugkijken op een mooi leven. I hope you had the time of your life. 2 eeuwen geleden was het de normaalste zaak van de wereld. Gemeenten die eeuwigdurende obligaties uitgaven. Waardepapieren waarvan de koper tot in lengte van dagen rente kon incasseren. Verslaggever Han Verbeem van streekomroep De Beverlanden wist de hand te leggen op een Middelburgse obligatie
en ging zijn rente incasseren. Iedereen die zo'n stuk heeft en zich meldt, want het is aantoond zoals het netjes heet, die krijgt de rente uitgekeerd. Nou, we weten niet precies waar het geld wat toen is opgehaald, waar dat aan besteed is. We weten wel dat in de 19e eeuw Middelburg er heel slecht voor stond financieel. Heel veel dingen ook gesloopt zijn, gebouwen niet meer onderhouden konden worden. Dus wij denken dat het toch gewoon bedoeld was om de stad nog draaiende te houden. Hoeveel van deze obligaties nog in omloop zijn, is onbekend en kan de gemeente ook niet meer achterhalen. In 1940 is natuurlijk ons archief verbrand. Het zijn stukken uit de 19e eeuw, dus die zijn al ruim 200 jaar oud. Dus wij weten eigenlijk niet hoeveel er nog in omloop zijn. Dit is nummer 777. Nou, dat is waarschijnlijk een reeks van 1000 geweest. Misschien dat er enkele tientallen van rondlopen. En nu ter zake, hoeveel rente is er nog te incasseren? U heeft recht op €9,08, maar dan moeten we afronden naar een dubbeltje. Dus dit is uitbetaald. Nou, daar sla je wel een deuk mee in een pakje boter. Het hele verhaal is trouwens terug te lezen op onze site en anders ook in onze app. Het was wederom warm vandaag met maximaal 30 graden. Aan de kust kwam in de loop van de middag wel een verkoelend windje te staan. Morgen wederom een warme dag met mogelijk 31 graden. En die temperaturen nemen we ook nog mee naar het weekend. En dan tot slot nog even een feestje, want de Westerschelde-ferry had namelijk wat te vieren. Om 3 uur vanmiddag werd daar namelijk de 12,5 miljoenste passagier verwelkomd. Niet van dit jaar, maar sinds de start van de veerdienst in 2003. Historisch moment, alsjeblieft. Hartstikke mooi, dank jullie wel. Ik ben een beetje overdonderd. Ja, dat was ook een beetje de bedoeling. Bijzonder. Ik had niet verwacht toen ik van de boot kwam dat ik hier zou staan zo. Met allemaal mensen om mij heen en een camera. En met een schilderij van de Westerschelde-ferry in de hand dus. Meer hierover ook weer op onze site en in de app. Voor nu nog een hele fijne avond.